police, girl. Ja, no. Oh, my mama, they ain't finna do me like this, bro. Wil schiet nog What's happening, bro? I ain't do shit. I ain't do shit, bro. Kom maar niet get man, je get de bounty card. Moet niet goed vatten zijn, moet maar niet kafs. Had ik zien? Wie? 200 seconden. We zijn ook een wedstrijd met een wapen. Ito, die jongen zei ito me, bro. Pusa was me niet zo aanpraten niet mee, zei. Sino kami may NBA change yung di yung ito me. Kom sakal din na mo ito. Kom sakal di manan. Kom sakal di manan mo. Kom sakal di bo. Yo, stay man may ver, bro. Ito, bro. Ito wapen, bro. Kasi voor een mode. Ik heb hem 2 keer voor ik schiet. Kasi voor een mode. What a bro. Alay mapuso. Is man. Iemand zei ik top mij die mapusos. Kasi echt op je jaat, broer van mij man. Kom tot die kasi op je jaat. Ik speel basketbal hier. Ik speel basketbal hier op je jaat ons. Kijk, haast ik voor hier, ik heb nou bijl gedrukt, man, bro. Ik heb nou bijl gedrukt, ik zie bij die, wat je denkt zijn naam? Ik heb per ongeluk bijl gedrukt, die zullen bij mij. Dat is een plek voor mij. Ja, fresh out that jail, nigga. Fresh out that jail. Ja, nigga. Lekker karre. Had je maar sial ticket op. Die bada die long op sial ticket. Af je het ban. Hoe mijn boy get buttons, hier aan iedereen start rond toen zo. Hier aan de reet weer. Hier hebben we reet weer wat edel. Hier die man poezas nu weer is up, bro. Is up. Even kan zien ik up met blok. Haaselen. Haaselen. Ah, bij ons de guns toe. Dat bij ons de guns toe. Opbouwt maar hier, man. En Rome onze blok sleet ik al. Ons Rome blok niet die, ons voort zijn die van Navy. A pousa gaan we fazer hier. Pousa, nee, wafie. Pousa, nee, daar af, ja, hoe pak ik een. Ja, boy, voort zijn die. Is meer aan niet. Maar pousa is meer aan niet, hoor. Pos. Pos, maar pousa is meer aan niet. Ze kaartjes staan niet. Isala. Ah, sla. Isala. Kijk hier. Ons zijn women die mensen. Die kaartjes. Fatakar. Kom eens, wat heb politie kar aan spannen met dat. Als wafie. Ik zoek die jongens loot, bro. Waar die jongens loot? Jongens loot is ik in gegen. Die kar, man. Nee, wie moet ik carry? Hoe moet ik kom maar? Aray wapen. Was klim aan Navy? Ja, man, hier. Reverse. En hij pijltjes. Hij pijltjes hier, oder? Ja. Ik was esperar abrir polícia op mapuso. Até me vangen, me kom vangen. Ik heb de bounty card. Hoe moet ik bij die venster uit met die beach? Ik zie bij die venster uit met die beach. Isi ko yung Isi. Ay, isi ko. Mula fang mapusa mo yun. Jene kan een pop wanneer zo klaar van. Die jongen erom toe. Klein. Eén wafie. Komt de aldere onze rente, man. Navy van. Navy van. Kijk, hij doet zo met een white driehoekje. Ja, hij ziet met een mooie zoen.
Hij is het dankzij. Hoi, ik had eigenlijk niet genoeg gebruikt, bro. Hij is zonde. Hij is zonde voor de 1 uur. Pos. Mada. Wat is de green Malibu? Als ik zie hij boven doen, dan pop ik uit. Maar weer een Sick, pop ik maar poezen. Dit trouwens komt was het mee. Wie hem niet trouwens. Ik heb die hem gepopt. Die moet maar nog maar ook maar nog vangen. En ik had hem gaan vat. Komt was het mee bij het zeil. Maar ik heb daar met glag in het zeil man. En ik had hem gaan vat. Had ik mijn gun op. Nou kom wees ik het te baten in zijn zo. Kom, je gaat nou tronk toe als nee van nou weer uitkomt. Kom, moet niet helemaal schieten nu af. Oké. Ga maar surrender ons. Asia, kom zij op Surrender man. Als murder brast eruit murder. Ik kan niet van murder stroom toe. Je gaat niet van kaartjacking of high speed chases. Kijk haar jij met mijn poes als ik haar mee boe. Die zit dus van hier zeer. Die zo. Ja. Was maar niet helemaal die. Kom Navy maak vandaag Navy. Oké, je zegt je binnen. Kes binnen. Kes binnen Navy. Kes binnen. Waar is hij? Is die boek bij mij? Vang die man op, vang die man. Niet de man schieten mee bro. Je daar maar een steer. Maak je poes. Kijk je baten er niet zijn. Kijk je baten naar de uit. Ja, ik smaak nog mee. Ik ben maar allemaal met time set man. Kom was het mee man. Kom was het mee. Navy. Kom was het mee Navy. Mijn pa. Zijn twee jongens. Kom was het mee Navy. Met die met zo'n poeza, wappie erop voor die guy. Mijn Ja, pa. kids doen. Wees ik er weer jullie. Als je niet elkaar wappie. Maar poes alweer dood. Nou, ze gaan nou weer uitkomen man. Anders slapen. Je gaat nou weer uitkomen. Kijk hier gaan nou in die bietses. Je gaat nou hier in die bietses nou. Deze kara is nog zo wappie zijn. Waar is hij? Ik weet niet waar hij Kari. Wie is de meneer verder ons? Dat is Kajan. Speel die klong basketbal bro. Waarom? Ja, zo jong wappie. Wat zei nee, ik spoort het ja, ik speel die klong basketbal. Nee man, dit wat ik wil zoet. Ja, zie man. Ik ben er bellen, ja. Man, ik het er bellen, dan mis je uit. Kijk, die is maar poes, dat is zo goed alweer. Ja, hij blij ook, doe het gaan nu. Weer een. Waar is maar poes? Waar is hij jong? Waar is hij jong? Wat wie schiet mij? Dat is een man. Ik denk dat is maar poeza. Hoe is dat wonderlijk? Kom maar zien, gelijk is het maar poes. Hoe is dat binnen? Ja! Hoe zijn we kunnen 8 even komen? Maar laat me razen. Ik ga een stukken. Waar? Naar achter. Ik het omgaan. Ik het omgaan. Waar is je naar je binnen? Wappie gaat in. Hoe is die jong in de reception? Ah, zo pad. Schiet ze om. Je moet nog eens schieten, je moet hem nog eens schieten, jongens. Schiet ze kids om. Get er, kom schiet zo graag die Anastasia, vreeg die man uit die meer lijn.
Maar net die meer lijn en ik kom maar net zo goed zien, man. Dat is alright, man. Ze gaan weer nieuwe schreeuwen. Ja! Ja, goed, man. Ja, kom jongens. Waar is hij? Kom op, poezen. Is hij buiten? Is hij nog niet buiten nu? Ja, beter niet meer. Laat hij uitkomen. Hoe doof man, ik ben wat weer gek. Laat hij uitkomen bij mij. Ik kan er niet wijzen, hij pop uit bij mij. Hij gaat niet uitkomen, man. Hij komt niet met die karretje. Nee. Ja, nou op ook. Hij eet gewoon op ons. Ja, je hebt ook om. Het ik zo geschiet mee wil. Ja, meer wel. Je gaat dan ook geschiet mee wil. Nee, verrekers. Hier zo is die jong. Ik ben een karretje. Hier is die jong. Schiet de glok ook vrij. Sorry aan even man, hij was per ongeluk nu. Man. Ik heb nu hem ook vrij geschiet nou. Hij was per ongeluk. Ja, maar die mensen gaan dus erop man, die gaan zo mijn led verwikkelen. Is zo? Ja, weer iets popje. Doen ze nu vang nemen. Schiet glok me frik jong. Waar zijn nou? Is neven in die point. Ja, hij probeert me frik als schiet als irgendwas speel. Ah? Want ze gaan in. Nee man, als je uit toets poes doen die snijden. Ja, jongens. Zal doen dat maar voor. Hoe een zware nou nog voor die man? Nou, hij man als je meer niet. Waar zijn nou? We zijn maar mensen maar niet meer maar poezen. Waar zijn nou? Nou, waar zijn nou igen? Waar zijn? Je terus kita mama al video voor ik nu. Niet kaak praten, ze maar voor ons altijd op betagen dus. Even hier dan. Even hier dan, dan wordt shit get real. Shit get real. Ja, die voelen nou. Dat wil je ook bij mij spoelen. Ik moet ook met mij gaan naar Glock gaan kopen man. Ik mag met mij gaan naar Glock gaan kopen. Oh, no, was niet met jullie bezig.
We got 250 rounds in fire zoek naar je kan dat ook op. Hindi yaman na suwakit ka rin siya. Oh, je moet niet zo hard praten jongens. Dat moet niet vergeten. Dat moet niet vergeten. Wacht eens aan me wel. Wat is het? Nee, schrik voor dit te zitten doen. Vader, waarom is dood voor dit? Is in mijn curry. Waar achter me je zien? Prikken die. Maar goed. Maar die kloppen zijn deze. Moet jij leed je man, kom nog man. Moet ik nu get back Ludi. Sla is nog een pijp. Ja. Hoe is net die kant op? Oh, onze roerkroon. Sorry als ik, sorry. Ja, een crowd zie. Zo. Jij nou ik dat mij close, wat de close en dan ik. Hij houdt ook de blokslier. Wat? Een popping? Waar is hij? Precies goed.
Wat is dat, jongen? Want we zijn in de kar, nee, van klim uit. Mijn gun wil zeggen als je mijn gun wil hier loud die. Mijn gun wil hier loud aan. Raya. Is het Egan? Ja, als je me daar niet zien. Mijn gun over hier aan op de. Mijn gun over hier aan op de. Is het zo dus wel? Ja. Leer me loot nog. Oh, je leert. Waar, jongen? Je weet je waar zij voor aan zien. Hij is weer hard op. Hier zie je binnen. Waar binnen? Hier zo. Die man die het omhoog gehad, man, push. Waar die mensen die was man naar zoeken. Zaten zo bounty cards, zo lean, alles. Push net in highway. Die man zit zomaar niet daar, jongen. Die man had een nieuwe stijl. Waar zijn Nebo? Waar zijn? Waar zijn? Ga die man nog niet zien waar die man is. Nou, zie je zo. Hij is hier bij die bankje. Waarom gaan we wat nu? Die man liggen, je ziet zomaar eens bij die bank. Ah, hij speelt kak. Hij speelt kak. Hij speelt kak hoor. Nogal bij die bank. Ja. Terus kita mau parata weer verreken. Kom wel zijn nog maar poezen. Kom wel zijn nog maar poezen. We zijn een beetje. De eerste keer wat ik zo in mijn medium raak, maar poezen zijn maar klaar door te schieten.
mapuza na bro. Ik wil niet maar voelen. Wat zijn die? Ik kom nou bro. Die staan ze naartoe weer dan. Wie is die bro? Nee, wie is die? Wie is die bro? Hier is een bro hier. Hier is een bro hier. Nee, weet je die niet zijn meer bro. Gewoon wat zijn? Gewoon ze zien binnen niet maar poezen. Staan ze mee bro. Wie is die bro? Wie is die bro? Kijk hoe hier. What's the word zeg die bro? Wie is die bro? Want die bro is zo normaal. Waar is hij niet als we gaan nu samen boven. Am douchen zo man. Hoor die bro ziek douchen wat je. Zien ze ja. Hoor die man zijn naam. Waar is hij niet meer bro? Ik kan man. What's I want a billion? Yes. Yes. Die man vraagt zoek ons een billion. Ik zeg yes. Kom vandaag nee, die man wil een billion nee weer. Please. Man een billion. Man een billion. Die hens emote die gaat nou nog maar doen zijn nou die man wat ons over gaat wat ook. Wat doe je? Yo, die man wat ons over poezen naar hier mee wil. Die wat ons over vat ik om gaan ook zomaar. Hij lacht maar vat ik om gaan. Hij hens op ook hier. Los hem, baby. Los, wij staan hier altijd aan op. Zie ik bezig. Hoe is hij nou slaan bezig? Waar bezig om? Hoe is hij? Wat ik Van wie? Kijk, daar is het eruit. Van wie? Waar hij bro? Van hij bro. Dat is waar Waar hij zijn bro. we nou? Hier zijn bro. Ja, nou kom man, ik is fucking veel. Oh, weet je, mijn aankomt nee meer bro. Away. Ook gaan. Dat hij uit. Oh, die boer gaan ons uitzetten ons maat. Die boer gaan ons opzetten ons maat uit. Die boer gaan ons opzetten ons maat uit Eken. Nee, die is nog een pad. Hoe is hij boer aan zijn opzet? Sta naar voor hij boer. Hoe ik maar boer aan mij ook opzet niet. Dan ga je boer wel hem. Hij boer aan nou man is hier. Owens, hij begon Owens die Mysterious. van mij. Hoe is Ik het? wil Kom ook weer, aan. jong. Kom aan. Hoe is aankom nee weer die boer aan ons stieren nou. Hij boer maar juist op een mooie gun krijgen man. Kom get me a gun. Get me a gun nee wie me eigenlijk Eken. Kom aan Owens, was die kunnen lijn wezen bos. Niet reden wezen. Owens, Hé man, waar, ik heb ook mijn gun uit Ik Eken. ook. Kan die pad af maar ze Ik is nog poesfeer, jong. Ik heb mijn gun ook uit Eken. Maar niet waren niet. Waar gaan mijn gun kook? Ik ga mijn gun kook. Ik heb mijn gun ook uit. Ik maak hem goedjes eruit. Oh, was waar, bro. Dat is die niet die owner van die game meer, bro. En hoe komt die boze naam? Wees dat niet? Nou, kom maar niet.
Daar zo kom ik wel cijfers. Je wil die binnen staan of als hij jong zijn, dan kunnen ze aan een poes schieten. Nou man, niet bra. Nou, Hoe was ik van jong? Waar is die Palowens? Oh. In die andere kwijtje? Ja, ons. wat? Kijk hier, wie is die ons mee? Nee. Dat is die Navy hij niet. Die boos zijn op wat? Kijk wat zijn man? Wie is Navy? Die Omi. Oh, wie is die Navy? Wie is die bro? Oh, is makkelijk hij bro wat die game gaan maken. Wat alleen is die jong, laat ik uitkomen. Wat de nummer is die? We willen Berlin betalen bij je. Mungkin cuma baliin betal. Kumaya baliin betal begitu ya. Gemaier. Om naar elkaar aan de opvoeren, dan moet ik zo met elkaar sporen ja. Aman vraag van mij wil het iets ook dood maken. Oh, ik is gaan gaga. Wat is dit diamond nu? Het kan niet wel hij als je om naam zou gaan wijzen daar, maar het moet niemand is wat die game gaan maken. Bro, wie is die jong? Waar vader man nee. Nou, wie is die? I'm the co-owner of the game. Oh. Zo is nog aan het broer zijn we ons opzoeken. Is man. En dan kan je hier naar het tijd join man. Hier naar gewoon. Hoes kom aan, zei. Kom, die broer gaan we kunnen opzetten nou. Hey bro, je get my gun, my bro. Ik sta zo, ik weet niet van zo. Je get my gun. Je get my gun, ons is twee bro. Ons is twee eigen. Je get my gun. Ik sta zo pop die jongen van achter. Hoe was ik van jong? User. Vrij bro, user. Vrij bro, zo user eigen. Wat is je username? Klok 38. Dat is de beste lijn man. Ik die heel goed wat praat. Ik lijn door die beste beta. Dat is de beste lijn. Ik had die man ook eens uit mee. Niet zo. Daarna nee zo lijn. Niet zo Navy. Die man dat was twee eens. Wat die man die. Hij is zo gaan weer terug. Die gaat. Hij zit dom jong, dat één dat je moet. Slijm van jezelf weer na ik. Maar ik heb daarom vandaag afvangen. Ik heb vandaag afvangen. Hij dit gebied is nee. Ik heb vandaag afvangen. Dat is mal. Als je Malik kan ownen van ik, de game ownen zo niet aan. Hij maar net zo in naar gewoon. In naar het tijd. Hij is een biggest line. Ja, hey boys. Hij is een moeite te maken, hey boys. Ik zie hem man. Lekker karkeri. Jullie delen zo? Lekker karkeri. Ook een karkeri. Wat was die? Ik schiet aan hij man ook mee bro. Wat? Hoe is 5-5 mee bro? Die man ook 5-5. Ik het zie je wat doe je. En die jongens 5-5 nou. Boleh di mana dulu bang kas. Zo right man. We zullen ons aan Achif en Maatsen. Waar zijn even? Waar zijn we waren? Waar zijn je? Ik is hier buiten.
Kom uit met meneer watertjes drinken. Die watertjes drinken, kom uit. Gaan staan nou gewoon. Kom uit. Wat gaan aan? Wat gaan aan? Mana dan saya bana. Wat gaan aan? Safe af. Ja, gaan we nou af. Weet je Die button. ik zie nou. Ik kan wel maken dan. Laat ik er nog compensated van hem. Ik denk leuk man. Hoe zijn gewoon zo manier dat ik Hans pink me. Zo. kies die. Pink van me. Musik is niet dat. Itu musim tak. Waar had je dat nou? Het is in de politiestatie. Oh, kom uit. Kom uit. Ga je maar nog niet uitkomen. Jongens, pushen. Hoi. Igen. Die man is nog haast mee hoor. Kom uit mee hoor. Kom uit. Hij is klaar. Waar zit ze niet 1 punt voor? Zijn niet 1 punt? Zijn niet 1 punt meer als ik? Zij is kak. Nogal ik is week. Zij is kak. Zijn niet 1 punt? Waar is die van mij? Wat was die van mij? Zij is kak. Dus. Good baby. Waar zijn Navy? Waar zijn Navy? Sino
Marseille là j'ai bonne. Ja, das ist ja auch noch Corona und so. Ja, schön. Kom Aili. Kom Aili. Kom. Kom uit. Kom zo naar me. Hij is bang, hij wil ik komen. Correct. Ik kan niet geloven, dit is heel goed. Precies. Slicing. En hij mensen in spiegel. Hindi maganda. May bang di ka. Waar zullen? Ito, kita mami freak hoos met hoe laten me loot krijgen. Hij zei aan de button hij. Ja, dan ik loot kom maar nu. Als kita mami freak me hoe hij button kan laten man zien voor man. Yo, kan hij button loot, diba?
button, Lotie. A custom button, me bro. Nou kan ik hier eens maar erop. Nou kan ik hier eens maar erop. Wat zie? Ja, jong. Ik zie nog niet om. Iter. Nee, kom kids. S'avonds. 9-6, maar die spoes die. Is het? Voor wie? Voor wie vangen? Wat? Kids, ik doe body. Het hulle nou so gevang. Ja, hij moet niet zo bezig van spat, ja, vallen. Vang hulle ze. Ja, het is niet. Als je update daar, bro. S'avonds boel, man. Is de boekjes. Ja, goed, die man kan die man zo poppen, de poes. De poes kan die man niet zo poppen. Maar die moet nog dik niet doen. Liko gaan met kans. Dat dit is om te doen. Dit is net goed zien. Hy het vir my gekom hier, bro. Met de wifi. Zit. Bel zo uit, man. Bel zo uit. Nou, wat zie? Ik weet gar niet waar. Krijg je zo in en zo shot. Kom hier soms aan die bij het tijerplek. Wat schiet je met die gun, joh? En ik ga hier alleen maar even. Hier was toch ook een. Kletsix. Hey, die man, ik doe het met die gun, man. Waar is dit? En dan piek weer in. Wie is hy, jong? Prikkie. Ik moet hier gebeuren. Maak je zaakje bij, kom maar, dit is niet 2 punten begonnen. Wat? Nou, anders kunnen we nog helaas dus. Ik heb nog helaas dus en ik wat niet. Dan gaan we ons daar maar uit, man. Hier kun je. Hey, wie? Hand aan zich.